Ja, binnenkort kreeg Remun er een nieuwe cultuurtempel bij. En we hebben hier de directeur zitten van de AC Cultuurfabriek, zo heet het officieel. Hè? Ja, René Lebens, welkom. Dankjewel. Ja, per 1 januari heb ze te horen gekregen dat ze de directeur bent. Ja, het was eind januari toen ik het te horen kreeg. Maar misschien voor ons en voor de andere mensen die het later dat die het allemaal hoorden. Ja, oké. En in april dan gestart als directeur van de AC Cultuurfabriek. Dat Ja, klopt. in april is ze gestart, dat Ja. is het. Ja. Druk, want wanneer gaat het precies openen? Het is natuurlijk enorm druk. Wanneer gaat het openen? De openstelling, dus de activiteiten die beginnen, begint september, per eind september. Ja. Maar we hebben natuurlijk, zoals bekend, 8 juni al de aftrap met UB40. Dat kent ze zien als eigenlijk een opleveringsconcert. Dan moeten we kunnen beginnen met de inrichting van het gebouw. En dat is zeker een feestje waard met de UB40. Ja, de mensen hier in Remun die weten misschien wel, als ik het heb over de AC Cultuurfabriek, maar de mensen gaan weer weg. Kun je precies vertellen wat voor centrum het precies gaat worden? Nou, het is natuurlijk een behoorlijke organisatie die er wordt neergezet. Een fantastische locatie, ook dat zeker, hè, op die plek, in die fabriek. En wordt deze functie kreeg, waar een hele cultuur eigenlijk zich vindt. Zowel in de programmering. Dus de kent bij de eerste cultuurfabriek terecht als ze een film wil zien, dus in filmzalen. Dat is een programmering op een poppodium. Toch een aardig podium waar 600 mensen ontvangen kunnen worden. Dan hebben we het theater. We hebben toevallig vorige week het theaterprogramma ook gepresenteerd. Overigens in samenwerking met de Oranjerie. Een fantastische samenwerking op dat gebied. Je kunt voor theater terecht in de zaal voor 250 mensen. We kunnen een zaal creëren tot 1500 mensen voor grotere evenementen. Dit is daadwerkelijk een evenemententerrein bieden. Waar we ook 2000 mensen kunnen huisvesten. Het wordt enorm. Het wordt enorm. En niet te vergeten ook de expositieruimte. Waar we in samenwerking met Bonifante Maastricht vooral de jonge kunstenaars uit deze regio een podium gaan geven. Ja, maar het gaat ook enorm veel geld kosten. De gemeente Remun heeft er 17,6 miljoen geld voor uitgetrokken. Ik vind het toch heel bijzonder in deze tijd. Ik bedoel, alle andere gemeentes die moeten bezuinigen, er is geen geld. En Remun heeft er 17,6 miljoen euro voor liggen. Dat is natuurlijk enorm. En dat is natuurlijk een enorm bedrag. Ja. Je moet echt niet vergeten dat het ook door diverse partijen is samengebracht. Niet alleen door de gemeente Remun, maar ook de omliggende gemeenten. Daar heeft de provincie een rol gespeeld. Er zijn een aantal fondsen die dan bijdragen. Dus industrieel erfgoed. Dus dat is ook de moeite waard om te behouden. En ja, dan nogmaals om een fantastische bestemming te geven. En op dit gebied dus de cultuurbestemming. Voor mij is dat eigenlijk, als ik zo naar Remun kijk van een afstand, dan zie ik een enorme ontwikkeling hier gebeuren natuurlijk de laatste jaren. Ik moest het nummer 5, 6, 7 jaar. Zowel richting outlet, de infrastructuur, retail, de binnenstad. Een enorme ontwikkeling. En cultuur is, en dat is voor velen in de culturele wereld een gegeven, absoluut een belangrijk aspect wat ook zijn bijdrage levert in de ontwikkeling van een stad, van een regio, van de omliggende gemeente, van de provincie en met de AC Cultuurfabriek zeker ook voor de regio. Dat is wel de opzet. Absoluut, cultuur is heel erg belangrijk. Het is absoluut belangrijk. En ik zie dan ook dat in gebieden en in steden waar men investeert in cultuur, dat die toch een minder last hebben van, net weer veel het woordje crisis al, dat die er minder last van hebben. Dat het gebied toch een behoorlijke ontwikkeling blijft doormaken. En ik ben ervan overtuigd dat cultuur daar absoluut een van de aspecten van is die dan positieve bijdrage aan levert. Ja, dus dat je ook veel mensen van Boete de Remun aantrekkingskracht op de regio, op de stad, die is dus enorm. dat op de EU-regio mensen goed Dat is absoluut ook de ambitie van de AC Cultuurfabriek om regionale functie te spelen. Ja, je bent zelf al heel lang bezig met muziek, op het conservatorium gedaan, veel gespeeld. Altijd met cultuur te maken gehad en nu van zo'n groot iets. Ja, dat klopt. Hoe ziet u die toekomst nu voor zich? Hoe zie ik mijn toekomst voor? Ja. Nou, allereerst komt er hier een gezamenlijk met een team. Want dat deed een directeur natuurlijk niet alleen. Voor grond van die AC Cultuurfabriek gaan we een fantastische locatie maken. Waar de mensen gerne naartoe komen. En waar van alles te blijven veel. Waar ze kunnen komen kijken, waar ze kunnen komen proeven, ruiken. Maar waar ze vooral ook dingen zelf kunnen doen. En dat ondersteund door een professionele horecafunctie. Want die komt er ook in. Een fantastische plek kan je ervoor maken. Samen met de mensen om begeer uiteraard. Want nogmaals zijn deze met een team. Ja, absoluut. Maar ook een team die een persoonlijke passie voor muziek, voor cultuur vandaan.
Oh ja, dat is eigenlijk natuurlijk, ja, wie ze zei is van, ik heb een conservatoriumachtergrond. Dus ik heb ook... Trompet heb je gestudeerd, Ik heb hè? inderdaad trompet gestudeerd, ja. Trompet, ook uitvoerend bezig geweest. Enorm een klassieke opleiding, vooral toch bezig geweest in de Zuid-Amerikaanse en big band muziek. Nou, ook als artiest een jaar of 15, 18 door Europa getrokken. Dus dat heb ze geproefd. Maar, ja, dat klopt. Maar in diezelfde tijd heb ik ook bedrijfskunde gedaan in Maastricht. De leergang bedrijfskunde. En dan op een gegeven moment rolt ze van de ene functie in de ander. En dan ga je zich op dat pad begeven. Ja, voor mij is het een logisch vervolg van het geheel. En ik hoor wel regelmatig dat de combinatie van de inhoudelijke achtergrond en het bedrijfskundige, dat komt niet zoveel voor, maar dat valt hier als een puzzelstukje eigenlijk. De meeste muzikanten die missen weer een heel ander deel, maar dat hebben ze toen gelukkig ook. Dat deel wat heel belangrijk is in deze functie. Ja, dus zag ze net, UB40 gaat de openingsact. Klopt, 8 juni gaat dat gebeuren. Is de kaartverkoop is het al gestart? Lukt het goed? Uiteraard is de kaartverkoop Zijn er nog kaartjes? Ja, er zijn nog kaartjes te krijgen. Vooral hebben we toch een behoorlijke capaciteit, dus we kennen best wel. Want 1500 man, hè? 1500 verkennen ook echt wel. Naar 1800 mocht dat gebeuren. Dat is geen probleem. De kaartverkoop die loopt goed. En de verwachting is dat er zijn echt nog wel kaartjes te krijgen komende weken. Dus zoals ik bezoek vooral de website. Kijk wat er te gebeuren staat. Niet alleen UB40, maar ook het programma vanaf 1 september staat er al voor een deel op. Er wordt momenteel heel gewerkt natuurlijk in de fabriek, maar ook aan de website wordt heel gewerkt. En de oplevering daarvan zal ook gelijk vallen met de oplevering van het gebouw dus rondom 1 juni. Ja, dan wens ik heel veel succes, want we hebben vast nog heel veel te doen nu komende tijd, hè, voordat het juni is en september is. Dankjewel, de Seaworks. Oké, graag gedaan. Dankjewel.